meehelpen. Gaat alleen maar om de foto. De bomen. En dan... En op Facebook is een keer een structuur. Mam, is aan de kant. Schoen die kan automatisch terugstaan, dat is automatisch. Ja. Dan trekken de schoen aan, dat is automatisch staat er gewoon even. Ja, sorry. Nee, hij doet het niet, hij doet het niet. Moet er ene liedje mee. Oh ja, zo. Ja, dat is zo'n kettingzaag. Zo. Ja, ja, zo ja. Ja? Ja, bij deze. Rijntjes, hè? Wil je zingen dan? Ja. Lang zal die leven, lang zal die leven, lang zal die leven in de gloria, in de gloria, in de gloria. Hiep, hiep. Hoera. Oh ja, hoedje. Hoedje dan. Oh ja. Gunellig, hè? Ja. U weer gaten bie. Hoedje. Ja, eigenlijk gevonden. Alle winkels afgegaan. Dat kan niet. Hoeveel zo? Nou, gaan we nog zingen? Ja. Lang zal die leven, lang zal die leven, lang zal die leven in de gloria, in de gloria, in de gloria. Hiep, hiep, hoera. Hoera! En nu de bladen. Zo, Boffie zo. Hier. Yay! Ja, maar dat ben ik nog niet, hè? Ja, dat is oude voor de traditie niet, hè? Boffie, kom eens. En dan- En dan met de neus. Hey, botjes. Nee, met de neus weer. Nee. En ik heb wel op gegooid. Toen was een stuk familie. Ja, dat wordt het niet. Wat even wat je daar? Tafel. Hallo. Maar even maar, hè? Even een stukje eraf houden. Ah, jij maakt het Ja? Nee, nee, we vroegen ook met de kinderen. Boffie. Nee. Ja. Oh, maar die zien we. Ja. Nee, deze vroeg met hun ook. Ja, Lekker. dat maak je ook gedaan. Ah, ja, hallo, het is mij niet.